Geen flauw idee wat dat dan moet betekenen. Maar wel gezellig, ik kan zo op de barkruk gaan zitten onder de appelenboom. Tja. En nou heet, tenminste daar ga ik vanuit. Ja, ja, jongens, rustig. Het gebeurt zo gemakkelijk. Peter heeft wel een kachel in het hoofd staan. Dus kijk of Petra er ook in werkelijkheid warmpjes bij zit. Dat komt geen aan. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik gok erop dat je niet Petra ziet. Nee. Nee, ziet je Frank? Ja. Ja, kijk. We zien van Ellie een programma onderweg. Oh, ik denk ook camera als het deur. Nou ja, we horen eigenlijk, is Petra er toevallig? Nee, die zal wel het moment thuiskomen, maar die is naar het werk. Kent je het programma? Onderweg? Nee. Niet? Nee. Want je zit op de schotel. Nee, dan is al 10 jaar niet meer uitgesloten. Oké. Maar je kijkt nooit naar Ellie in. Nee, eigenlijk nooit. Niet voor. Maar toch ziet je Limburger. Ja, Maar je kijkt niet naar de Limburgse zender. als ik bij mijn moeder ben wel, want daar staat het wel hard op. Oké. Goed. Evel. Petra's kachelstal. Ja, die, Wat moet dat betekenen? dat bestaat nou niet meer, maar dat was een kachelwinkel voor houtkachels. En wij hebben paard en mijn vrouw rijdt paard en vandaar dus de naam kachelstal. Dus het was een beetje een combinatie van dat ze in de paard zit en dat ze houtkachels verkocht. Kijk. En daar kwam de naam kachelstal vandaan. Maar in dat stalletje er stonden geen kachels in? Nee, daar stond was geen ook niet de kachel in. winkel? Nee, dat was ik niet de winkel, dat was voor in de graas. Oké. Maar die winkel is nou ook weg, dus daar valt niks meer te zien. Nou ja, dan maken we ook geen sluikreclame in dit geval. Nee, Maar nee. toch stiet er nog altijd een kachel in hun hoofd. Ja, dat heeft mijn schoonvader toen gezet, dus ja, dat wordt een mooi staan. Maar Mijn schoonvader deed tweedehandse kachels opknappen en dan deed mijn vrouw die verkopen samen met mijn schoonvader. Oké. En wat doet je zelf? Ik doe opfok van jonge leghennen. Ah, Ik heb achter het bedrijf. maar dan spannende dieren nou Met de vogelgriep, Ja. ja, dat wel, ja. Dus we moeten dan maar buiten de deur halen, maar dat is maar de vraag of dat... ja. Dat kan overal binnenvallen, dus dat is... Maar ja, zo- we kunnen niks anders doen als goed op de hygiëne letten en alle regeltjes voldoen. Maar- En dan hopen dat het ook zelf niet treft. Slaapt ze er slecht van? Nee. Nee? Als het overkomt wel, denk ik, maar nou, ja, je kunt er toch niks aan doen. En in deze regio is het nog vrij rustig met vogelgriep, dus het is nog niet dat het hier echt dicht in de buurt is geweest. Ja. Dus dan, En heb je dat bedrijf overgenomen van... Of heb je dat zelf opgestart? Nee, dat heb ik overgenomen van mijn broer. Oké. En mijn broer rijdt wel van mijn vader. Dus, Leuk werk? Ja. Ja? Ja. De opvang dus de van opvok, dus je begint, leghennetjes? opvok van leggen. Dus je begint met eendagskoekentjes. Als ze uit het ei komen dezelfde dag, dan komen ze hier. En hoeveel heb je er? Een kleine 150.000. 150.000? 150.000, ja. Dat lijkt heel veel, maar het is gewoon een normaal aantal voor een opfokbedrijf. zeg Serieus? maar. Ja. Om een boterham te kunnen verdienen, hadden dat aantal wel nodig. En dan ook nog een boterham met ei erop, Ja. liefst. Ja. Maar Maar dat ei moeten we ook nog zelf kopen, want die hebben we niet. Nee. Al daarmee heb ik door mij een paar kippetjes lopen, maar dat mag nou ook niet meer. Dus ja. Oh god, ja. Oh, dus die Ja, kippen... die kippetjes die zo het eigenlijk in die kachelstal. Kijk. En op de barkruk. Ja, ja. De barkruk, die vond ik...
Tenminste, of zit zich door, ben je lekker weer met een fles bier op naar de keeper te kijken? Ik weet niet hoe dan er een green is gekomen, maar dan is er in blijven staan. Oké. Ja, volgens mij heeft mijn vrouw er en ik kan een pony in staan of mijn dochter met de paard aan de hand hebben. Ja, inderdaad, want dat zal Tess zien dan. Tess, ja. Ja. Die rijdt pony. Wie had zien de kinderen? Tess is 14 en de jongens zijn 18 en 19. Maar nog allemaal toes. Ja. En neem eens een beetje meehelpt in het bedrijf? Nee. Er zit geen leghanden voorin? Nee, voorlopig niet, nee. En met alle discussies en alle politiek van de afgelopen jaren is dat misschien maar beter ook. Oké. Daar vraag ik me wel eens af van, moeten ze dat nog aandoen voor de komende 20, 30 jaar? Ja. Of er een toekomst in is. Ja. Hoe zuist ik zelf die in de toekomst? Zelf in mijn toekomst ben ik niet bang voor de komende 15, 20 jaar. Ja, er zijn altijd eieren nodig zijn, er zijn altijd hennen nodig zijn. Ik heb een bedrijf wat up-to-date is, wat de komende 10, 15 jaar gewoon vooruit kan. Zonder al te veel meer te hoeven investeren, zeg maar. Want nou hebben we hebben in Nederland heel veel regels. Waar ze ook als agrariër aan moest voldoen. Was ze er niet af en toe eens enorm moe van? Ja, dat wel, ja. En dan verwachten ze ook nog dat wij alle kleine regeltjes kennen. En als we iets verkeerd doen, dan is Holland in nood. Ja. Dus je moet wel wat heel geleerd zien, wilde ook nog pluimveehouder of varkenshouder of ondernemer kunnen zien. Ja. Maar moeten wordt van heel veel weer. Het is nog steeds leuk. Het werken met de dieren is gewoon leuk. En dat houdt het gewoon leuk. En dat blijft van mij gewoon het mooiste wat er is. Ik ben als klein manneke begonnen met een emmerke eier bij mijn pap om de eitjes op te rapen. Ja, dus dat is er van jongs af aan ingesleten. Ingesleten, ja. Met de paplepel. Ja, echt letterlijk met de paplepel, ja. Maar toch heet die broer, zoals ze hier zeggen, heeft in eerste instantie het bedrijf overgenomen van pap. En net het eerste instantie het overgenomen van mijn vader, omdat ik toen nog te jong was. Okay. En dat ik nog niet echt wist wat ik zelf hooi. Of ik wel een eigen bedrijf hooi. Dus ik heb de eerste 10 jaar heb ik gewoon bij mijn broer gewerkt. Dus ik ben wel altijd blijven werken thuis. Maar eerst gewoon als knecht. Goh. En op een gegeven moment werd het huisje, boompje, beestje. En dan denk je, ja, ik kan het net zo goed zelf doen. Ja, toen heb ik het overgenomen. En dat heeft mijn vader vroeger nog geregeld. Dat mocht ik ooit voor mezelf willen beginnen. Dat mijn broer daarmee zou moeten verkopen. Deze locatie dan. Maar dat is een goede harmonie gegaan? Dat is een goede harmonie gegaan, ja. En wat is die broer gaan doen? Er is nou knecht bij die? Nee, dan is geen knecht bij mij. Dan is voor 7, 8 jaar terug gestopt als pluimveehouder. Dan heeft zijn bedrijf dus wel verkocht. Dan is er wel met gestopt. En ik ben eigenlijk hier verder gegaan. Het ouderlijk bedrijf lag eigenlijk in Meerlo. Dat waren leghennen. Oké. Kijk, wat we nou hebben. Toch niet Petra toevallig? Nee. Oh. Dus dat is eigenlijk een Meelderse? Ja. Oké. Ken je die Meelderen? Ik ken Meelderen, ja. Ik ken ook wel wat mensen in Meelderen. Ja. Maar wie is er dan hier uiteindelijk terechtgekomen? Omdat ze hier dat bedrijf koos beginnen? En dat we hier dat bedrijf en dat dit gekocht hebben aan de overkant van de weg. Dat is eigenlijk mijn huis waar ik toen gewoond heb. Door in die stal, door zo de legkippen. En Petra, is dat een Kasselse? Nee, ik heb dit Mook, het puntje van Limburg. Het noordelijkste puntje van Limburg. Maar in kiepentermen te halen, waar heeft ze die opgescharreld? Of heeft die ding opgescharreld? Die hebben we samen opgescharreld via internet. We waren een van de eerste die via internet, zeg maar, wat tegenwoordig heel normaal is. Ja. Dat hebben wij 20 jaar terug al gedaan. Toen waren we een van de eerste. Dus we hebben iets... Want we komen ze steeds meer tegen met dit programma. Mensen die elkaar hebben leren kennen via internet. Ja. Maar dan ziet je 20 jaar geleden... elkaar via e-mail leren kennen, ja. Maar wie ging dat dan, Frank? Ja, dat was een mailtje sturen en dan een dag wachten en dan kreeg ik een mailtje terug. En dan was ik kijken van, heb ik weer een mailtje gehad en dan stuurde weer een mailtje terug. En zo ging dat een tijdje op en neer tot er geen keer wordt afgesproken. Wat gaaf! Ja.
Weet ze nog wie dat houdt toen, dat contact gebeuren? Nee. Nee, dat zou ik zo niet meer weten hoe dat heette. Maar het was inderdaad wel via internet, wat tegenwoordig Tinder of weet ik wat is. Dat was You've Got... Nee, ik zou niet meer weten hoe het heette, maar ja. Maar dat was eigenlijk Boer zoekt vrouw toen... Ja, ik weet het wel. Yvonne Jaspers er nog geen idee van had, bij wijze van. Ja. Chic. Leuk. En mijn vrouw die was gek van paarden en die zorgde dat ik paard had. En daar is het eigenlijk een beetje... En zo is het gekomen. Zo is het gekomen. Ja. En nou heeft ze hier een eigen paardrijbak. Heb ik ze van noorden van. Mooi werk. Ja. Goed gedaan.